Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met de dodenherdenking op Curaçao. Die is vanochtend, heeft die zich plaatsgevonden op Curaçao. De herdenking van militairen en burgers die sinds de Tweede Wereldoorlog zijn omgekomen. Er waren kransleggingen, onder meer bij het monument voor de gevallenen aan het Waaigat. En er waren herdenkingen op de marinebasis Parera en de militaire begraafplaats. Op deze wijze worden Antilliaanse slachtoffers van de Tweede Wereldoorlog en latere oorlogssituaties herdacht. 4 mei in het Koninkrijk staat voor alle slachtoffers sinds de Tweede Wereldoorlog. Minister-president Pisas die gaf een speech en die ging onder meer in op het thema van de dodenherdenking dit jaar: de geschiedenis leren begrijpen. Schietpartij in Groot Sint-Joris. Vanochtend vond er een schietpartij plaats in de wijk Groot Sint-Joris. Daarbij is een auto meerdere keren door kogels geraakt. Bij de eerste berichten lijkt het dat er geen mensen gewond zijn geraakt, maar de zaak wordt natuurlijk serieus genomen. We hebben afgelopen zaterdagochtend, in de vroege ochtend, ook al een schietpartij gehad op een huis in Salinha. Dus de politie zoekt verschillende zaken momenteel uit en hoopt op die manier de daders te achterhalen. Morgen gaan de nieuwe brandstofprijzen omhoog. Het is voor het weekend al aangekondigd, maar het zal toch wel een flinke schok zijn voor veel mensen. Vanaf 5 mei is een liter benzine 34 cent duurder en wordt het 2,49 gulden per liter. Diesel wordt zo'n 35 cent duurder en komt uit op 2,56 gulden per liter. Gevolg van de hogere tarieven op de internationale markt. En de overheid heeft aangekondigd dat er tijdelijke maatregelen worden ingevoerd. Zo krijgt het ABC busbedrijf 3 maanden lang een financiële impuls om het openbaar vervoer betaalbaar te houden. Ontvangen zo'n 250 chauffeurs van kleine bussen een subsidie voor 60 liter brandstof per week. En moeten ongeveer 4700 mensen met een onderstandsuitkering en 10.000 personen die een AOV-uitkering hebben, kunnen rekenen op 100 gulden extra per maand. Deze maatregelen gaan in per 1 mei. Ook bijna 58.000 mensen met een jaarinkomen tot 30.000 gulden krijgen een tegemoetkoming van 100 gulden per maand vanwege de hogere brandstofprijzen. Hoe dat geld precies wordt uitgekeerd is nog niet duidelijk. Zorgen over middenklasse, dat is een gevolg van deze hogere benzineprijzen, brandstofprijzen. De vakcentrale SSK vindt dat er meer aandacht moet komen voor de middenklasse op Curaçao. Dat heeft Wendel Meulen gezegd. Hij waarschuwt ervoor dat moet worden voorkomen dat de middenklasse in armoede belandt en we alleen nog maar een samenleving krijgen die bestaat uit rijken en armen. Hij zegt dat politici zich in een comfortzone vaak verkeren. Tijdens de verkiezingscampagnes gaan ze de wijken in, maar daarna weten ze niet hoe erg de gevolgen kunnen zijn voor een grote groep mensen op Curaçao. En die middenklasse die moet beschermd worden. En dat moet de overheid meer aandacht aan besteden, aldus Wendel Meulen. Want de middenklasse is de ruggengraat van een samenleving en verdient daarom meer aandacht. Ook de taxisector is bezorgd. U merkt het, er zijn heel veel zorgen bij verschillende organisaties. De taxicentrale, de taxivakbond, Sinusta, die zegt heel mooi dat de overheid naar ABC busbedrijf kijkt, naar de chauffeurs van kleine bussen. Maar wat voor de taxis? Waarom wordt dit niet meer beschermd? Volgens Sinusta heeft de regering bekendgemaakt dat er zal worden gekeken wat kan worden gedaan voor mensen in een zelfstandig beroep. En ze hopen dat de taxisector daarin wordt meegenomen. Website Ribe Lugar is geopend en dat is een website. Het is een ingebouwd aanmeldingsportaal waarbij mensen zich kunnen aanmelden die ongedocumenteerd op Curaçao zich bevinden. Het gaat om mensen die hier al voor 13 november vorig jaar wonen en vinden dat ze in aanmerking kunnen komen voor een tijdelijke verblijfsvergunning. De registratie is mogelijk op het gebied van arbeid, eigen bedrijf of zelfstandig ondernemerschap of gezinshereniging of gezinsvorming.
Mensen wordt opgeroepen om naar de website te gaan. Niet om mensen of instellingen in te huren die dat voor hen doen. Dat is allemaal niet nodig. Gratis kunnen mensen naar de website. Ook is er gratis hulp voor de ongedocumenteerden. De overheid wil op deze manier een beter en meer gestructureerd migratiebeleid kunnen voeren. En roept iedereen op zich aan te melden die een tijdelijke verblijfsvergunning wil ontvangen. Auto-ongeluk in het weekend. Het was helaas weer verschillende keren raak op de wegen van Curaçao. Zaterdagmiddag was er een ongeval op de kruising van de Caia Mythologia en de Caia Hesperides. En daarbij raakten mensen gewond. Het was een aanrijding tussen een pick-up en een personenauto. En de vrouwelijke bestuurder van de personenauto zat bekneld in het voertuig en was gewond. Zij moest met behulp van het reddingsteam uit haar positie worden bevrijd en is naar het CMC gebracht. Ook was er een ongeluk op de Nieuwe Haven, ter hoogte van de kruising bij Emmastad. Daar botsten 2 auto's op elkaar, doordat geen voorrang werd verleend. De man en de vrouw die in de Suzuki Vitara zaten, raakten zwaar gewond en moesten met spoed naar het CMC. En ook was er een ander ongeluk waarbij mensen gewond raakten. Het was wat dat betreft weer helaas raak op de Curaçaose wegen. Laten we hopen dat mensen in ieder geval voorzichtiger zijn in het verkeer. Want de beelden die we nu vaak zien van auto's die met grote snelheid tegen elkaar oprijden, hebben vaak te maken met ofwel niet het verlenen van voorrang, ofwel te hoge snelheid waar mensen mee rijden. Mensen, let daarop. Wij gaan even naar een break. We zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Het kan u niet ontgaan zijn, tenminste als u de afgelopen dagen in de buurt van Punta en Otrobanda bent geweest. Belas Curaçao 2026 is in volle gang. Prachtige zeilschepen, kan niet anders worden gezegd, overdag, maar vooral 's nachts heel erg mooi verlicht. En dat is het resultaat van een grote voorbereiding en een groot mooi project, een mooi festival. Ik weet niet hoe ik het moet noemen, maar het is in ieder geval iets prachtigs voor Curaçao om al deze mooie zeilschepen te zien. En ook natuurlijk de shows en concerten die er worden georganiseerd om op die manier iets leuks, iets vrolijks, iets positiefs voor Curaçao te organiseren. Demonstratie van de kustwacht gebeurde ook tijdens Belas. Dat was een traditie inmiddels. De Defensie en de kustwacht in het Caribisch gebied hebben een bijdrage geleverd aan het Tall Ship evenement Belas Curaçao 2026. Met een mooi demonstratieprogramma. Dat gebeurde ook, waren er ook veel mensen die kwamen kijken toen het Tall Ship op zaterdagochtend, de Juan Sebastián de Elcano, ceremonieel begroet werd door de Koninklijke Marine. Er waren saluutschoten te horen en daarnaast waren er ook hele spectaculaire demonstraties op zee en in de lucht. Dat was allemaal zondag. U ziet het op de beelden, het ziet er spectaculair uit en voor de mensen die houden van alles wat met zeevaart te maken heeft, was het mooi om te zien dat er dergelijke demonstraties konden worden gehouden en ook zo goed zijn gehouden. Dan waren er ook mooie concerten op het Brionplein. Ik gaf het al aan. Zaterdag
was er onder meer een optreden van Shema Roos. Die trad op met de Koninklijke Luchtmachtorkest. Ook waren de arrangementen van Rendel Korsen te horen, altijd mooi. En op zondag op het Brionplein waren er verschillende lokale bands als Icons, Van Flavors en Oriri. Maar ook Wilfrido Vargas en die kwam optreden. En dat zorgde ook voor heel veel sfeer en heel veel gezelligheid in de stad. Dan is er een prijs uitgereikt van een film van Gabi Christa. En dat is een van de Curaçao's bekendste performancekunstenaars, danseres, choreograaf Gabi Christa. Woonachtig in New York. En zij heeft een hele mooie film uitgebracht in 2024 alweer. Country. En dat heet in het Engels de Silk Cotton Tree. En deze korte dans- en experimentele film heeft nu in Venezuela een mooie, prestigieuze prijs gekregen. En dat is een felicitatie waard. Laten we even kijken naar de trailer. Dan heeft u een idee van de film Country van Gabi Christa. En de prijs is toegekend tijdens het internationale Cámara Corporizada Festival in Buenos Aires. Dan gaan we nog naar internationaal nieuws. Want er zijn 3 doden en 38 gewonden gevallen bij een ongeval tijdens een autoshow in Colombia. Dat gebeurde toen een bestuurster van de autoshow de controle over haar voertuig verloor en tientallen toeschouwers aanreed. Het dodenaantal is inmiddels gestegen naar 3 en dat heeft de burgemeester van Popoyang bekendgemaakt, waar het ongeluk plaatsvond. Beelden die op sociale media circuleren tonen een groot voertuig, een zogenaamde monster truck, dat een hindernisbaan aflegde tijdens een demonstratie in de stad. En toen verloor de chauffeur de controle. De bestuurster kon niet meer remmen en binnen enkele seconden reed het voertuig in op het publiek. Nadat het een metalen hek had omvergereden die toeschouwers van het circuit scheiden. Het zag er vreselijk uit op de beelden. En het is ook een enorme ramp voor het gebied. En nu wordt onderzocht hoe dit heeft kunnen gebeuren. Er is een grondig onderzoek aangekondigd. Wij zijn ermee aan het einde gekomen van deze aflevering van Access Journaal. We zijn er morgen weer. En ik hoop u ook het allerbeste. Fijne dag. Nog een bon simang. Tot ziens. Dag.